Vanaf 1 juni maaien musea's terug heel het land weer open. Alleen moeten ze zich wel goed houden aan de maatregels. We zijn op dit moment nog net helemaal klaar, want het materiaal wat nodig is, dat is onderwijs. Dus na je weekend dan ben we er klaar voor. Nou, we moesten in ieder geval eerst even zien van hoe wij omgaan met de 1,5 meter. En schermpje bij de kassa. En ja, dat is het eigenlijk, hè? De hygiëne enzovoort. Nou, oké, dat moet echt komen. Ja, en dan moet het kennen. En we moesten ook daarna vrijwilligers hebben, uiteraard. Want oor lukt het echt net. Dat is prima geslagen. Ze hebben inspraak gewoon. We gaan oorlees gewoon en er zijn nu genoeg vrijwilligers die het oppakken. Het komt ook op uw website, komt via Facebook bekend dat de bezoekers die moeten reserveren. Van tevoren. Dus wij weten ook van tevoren wie er komen en wanneer ze komen. We gaan 2 tijdsloten op een middag om 11:00 en om 3:00. En daar beginnen we mee en op het eind van de maand juni dan evalueren we als het goed gaat en dan breiden we eventueel uit. Op de website staat wat ze hun onthouden moeten en bij ontvangst wordt hun ook nog een keer uitlijn wat ze onvoldoen moeten. En ja, als het al klaar is en de rondleider die zei het is perfect voor elkaar, dan gaat het los. In alle woordhuisjes is de mogelijkheid om op de ordelmeter te gaan. Behalve hele grote groepen, of hele grote groepen, die komen sowieso net, maar een groter gezin bijvoorbeeld, dan proberen we het op te splitsen. En zodat iedereen goed zien kan wat we hebben en iedereen ook het verhaal meekrijgt. En de 1,5 meter bewaren, ja. Nou, wat je hier zien kan is in ieder geval de historie van de droegerij, van een sigorij droegerij. Werd ze vroeger de Ermeluis koffie van dronken. En ze kennen zien hoe de mensen hier wijn werken en leven. En dan in de tijd van 1825 tot 1920 zoiets. Ik hoop dat mensen weer wat op pad willen. Het is ook moeilijk in te schatten, want ja, vakanties, toeristen en weet ik veel wat. Dat zul je hier ook nog net volgen. En hopen dat het wel komt. Pak de telefoon, bel je eens op en kom langs, want het is hier prachtig mooi om te zien. We hebben hartstikke enthousiaste rondleiders hier die je een hele protte vertellen kan over de historie van de gemeente Dantumerdeel. En met name ook over het droegproces van de sigorij-wattel en over de mogelijkheden die er juist te binnen, met de producten dat de sigorij in voorkomt.